Hoe was het? Leuk. Was ook maar net. Het paste net inderdaad. Zowel op het podium als in de zaal. Maar dat zorgt ook wel voor een... bepaalde intimiteit of zo, toch? Ja, een beetje... en ook een hele... de energie in zo'n kleine ruimte van zoveel mensen explodeert bijna. Het was ontzettend proppig. We kwamen er eigenlijk net in. Ja, je zit een beetje als haring in een ton. En dus dat is voor het geluidsniveau natuurlijk niet zo prettig. Maar ja, dat is nou eenmaal als de energie van die nummers loskomt, dan hou je dat ook heel moeilijk tegen. I thought it was brilliant. It was a great show. Kurt Cobain would have been proud. It was really good, yeah. Ik vond het perfect. Ja. Fantastisch toch? Ja, helemaal te gek. Maar dit was echt iets unieks. Ik vond het heel mooi. Ja. Ik moet zeggen, ik vond het geweldig wat ze presteren. Ja, want Nirvana, zei ik dat gaat? Wat heeft? Nirvana, zei ik dat Nee, gaat? zei me niks. Dus de muziek wordt voor mij vreemd. Muziek uit mijn periode, toen ik nog 13, 14 jaar was. En ja, die energie, samen Storsky die doet het echt fantastisch. En dan dat orkest erbij, echt helemaal te gek. De plaat blijft overeind. Ja, dat zeker, dat zeker. De leeftijd was heel verschillend. Er waren jonge mensen, er waren wat oudere mensen. Ik denk dat het een hele leuke verdeling was van verschillende mensen. De ene is meer voor het orkest hier, de andere meer voor de band. En ja, een mooie blend, zeg maar.